De handbalsport dan. Anno 2018 is het al lang niet meer zo dat elk dorp zijn eigen handbalclub heeft. Er wordt veel gefuseerd in handballand, zo ook in Midden-Limburg, waar de ploegen uit Heur, Maasbracht en Remun inmiddels gefuseerd zijn tot een gloednieuwe handbalclub Limit. En die club kan alleen maar bestaan als er nieuwe aanwas komt. En daarom werden er woensdagmiddag een toernooi georganiseerd voor de basisschoolkinderen. We zijn nu bezig met het schoolhandbaltoernooi. En we hebben 's morgens hebben we de groepen 4-6 van de scholen. En vanmiddag hebben we dan groep 7 en 8. En die strijden hier om de prijzen. Het is geweldig leuk om te zien dat die kinderen zich zo goed leven. En het is natuurlijk een leuke promotie voor de handbalsport. Dat denk ik, ja. Zijn dat scholen uit heel Midden-Limburg? We hebben de scholen uitgenodigd uit de gemeente Remun, de gemeente Maasgouw en de gemeente Leudal. We hebben heel veel aanmeldingen, dus dat is heel erg leuk om te zien. Is dat ook een leeftijd dat ze bijvoorbeeld met handballen zou kunnen beginnen? Ja, dat is zeker een leeftijd om te beginnen met handballen. En dat is dus wel, ze om de kies dat er best wat talent tussen loopt. Misschien wel talent voor een vereniging, of niet? Die zou van Ger op de handbaltraining terug zijn. Ja, dat is ook de bedoeling. En hoe ging het? Goed. Ja? Ja. Gaan jullie winnen? Ik hoop het. Staan jullie voor? Ja, dat wel. Wie is de beste speler bij jouw team? Ik denk Anthony. Ja. Scoort hij het meeste? Ja. En jij zelf? Ook. Is dat leuke sport, handballen? Ja, best wel. Vind je dat ook de allerleukste sport of zijn er nog meer leuke sporten? Ik denk dat er wel meer leuke sporten zijn. Ja. Welke vind je nog meer leuk? Turnen en ijshockey. Dus om ons heen ook meer verenigingen fuseren. Dus we zijn er echt niet uniek in. Ja, dat is nodig om het handballen levend te houden. We proberen alle drie de sporthallen te gebruiken. Dus de hal hier in Remun, de hal in Maasbracht en de hal in Heur. Zodat we wel voor alle kinderen bereikbaar zijn. Ze kunnen ook nog wat winnen vandaag, toch? Ja, er zijn prijzen voor de beste scholen, maar we hebben ook individuele prijzen voor de beste keeper en voor de beste speler. Dus het is voor iedereen gaat te winnen. Wat vooral is dat ze plezier hebben met het handballen. En dat is zo te zien nu al het geval. Dat is geen probleem.